hele goede avond op de dag dat we horen dat de terrassen dadelijk open zullen gaan in Nederland. En of er nog meer versoepelingen mogelijk zijn, dat is afhankelijk van wat er onder andere hier in Brussel wordt besloten. En gekocht, want door die extra aankoop van Pfizer-vaccins heeft Nederland voor het einde van de maand 2 miljoen extra doses Pfizer. En wat geldt voor die vaccins, dat geldt ook een beetje voor de landbouw. Want hier in Brussel wordt uiteindelijk besloten hoe het straks gaat met de Limburgse boeren. We gaan erover praten, onder andere met Leon Vaassen van de LLTB. Die staat al klaar en gaat eigenlijk in discussie met de Europarlementariërs hier. Bijvoorbeeld Bas Eickhout van GroenLinks kwam eigenlijk hier als klimaatonderzoeker en trekt nu de kar dus voor onder andere de Nederlandse Groenen. Mohamed Chahine is Europarlementariër voor de Partij van de Arbeid. Hij weet alles van de vaccinatiestrategie. Aan hem vragen we hoe het nu verder moet, zo dadelijk, met die strategie hier in Europa. En we zijn heel blij met de komst van Ria Katz. Zij is correspondente van het Financieel Dagblad. Al prettig in gesprek aan tafel. Het geeft een beetje de sfeer aan in deze avondgasten Europa. Ja, van harte welkom dus vanuit het Europees Parlement op een plek waar we ook wel een beetje vieren dat de grens tussen Nederland en België weer is opengegaan vandaag. Tenminste, het kan weer. Van harte welkom, jullie allemaal als gasten. Ria, we beginnen even bij jou. Merk je er praktisch iets van hier in Europa, dat langzaam die versoepelingen een beetje doordringen? Nou, het is hier in Brussel nog wel redelijk strikt, moet ik zeggen, hoor. Eigenlijk is het weer verstrengd een paar weken geleden. Maar inderdaad, sinds gisteren is de grens dan officieel weer open. Dus in die zin kun je weer met een gerust hart een weekendje naar je familie, als je dat zou willen. Of mensen die dan Belgische vrienden hebben die weer terug kunnen komen. Maar ja, ik begrijp dat in Nederland straks wordt aangekondigd van 28 april gaat de boel weer open. Het is hier wachten tot 8 mei tot de terrassen weer open gaan. Dus ja, nou, snel naar Nederland komen natuurlijk. Snel naar Nederland. Goed, we gaan het natuurlijk vandaag uitgebreid hebben, onder andere over die vaccinatiestrategie. Het vrije verkeer van personen is natuurlijk altijd wel heel belangrijk geweest in Europa. Wordt ook overeind gehouden. Het was onder andere ook een van de discussiepuntjes toen nog in het debat in Maastricht. Op het moment dat daar de kandidaten voor het voorzitterschap van de Europese Commissie elkaar troffen. En daar zat een van de mensen bij die vanavond hier aan tafel zit. Tonight, the candidates for the presidency come together to defend their positions and why they are best suited for the job. Tonight, 5 candidates for the presidency of the European Commission will join us on stage to defend their vision, their ambitions for the future of Europe. My name is Bas Eickhout, and I was, before I went into politics, a climate change researcher, and climate change brought me into the political arena. And I think climate change is one of the greatest challenges that we need to tackle, and that is certainly one of my core beliefs that we need to tackle at the European level. Ja, groot applaus. Helemaal niks veranderd. Ik zou het nog kunnen zeggen, denk ik. Ja, van harte welkom. Fijn dat u er bent. Ja. Het is natuurlijk ook wel in een periode, u was klimaatonderzoeker, hè, gaf u net al aan. Ja. Het is in een periode dat eigenlijk dat klimaat hier deze maand voorop staat. Komt in alle besluiten terug. Ja, absoluut. Wat krijgen we deze maand? Ja, nee, het is kijk, eigenlijk dus na die Europese verkiezingen hebben we ook een nieuwe Europese Commissie die heeft gezegd, wij gaan ook het klimaat en de Green Deal is dat dan gaan heten, zetten wij voorop. Maar ja, dat is tot nu toe vooral het aankondigen van ambitie geweest. Ja, nu komen we wel in het stadium dat er echt wetten besloten moeten worden. En ja, deze week wellicht ook een klimaatwet, waardoor je ook echt wettelijk gaat vastleggen dat heel Europa klimaatneutraal gaat zijn in 2050. Ja, dan begint het natuurlijk ook echt te worden. En niet alleen maar meer ambities in woorden. Ja, zo dadelijk gaan we nog even hebben over wat dat betekent en impliceert voor de boeren. De voorzitter van de commissie die het uiteindelijk is geworden, die stond daar niet. Nee. On stage, zullen we zeggen. Maar ja, dat is een hele andere discussie. Laten we beginnen even met de vaccinatie en de strategie vanuit Europa. Yes. Janssen-vaccin, daarover besluit het EMA vandaag. Daarover gaan we horen wat gaat er gebeuren. En dan lijkt het dat het een oordeel wordt wat heel erg lijkt op AstraZeneca. Er zijn eventueel heel af en toe, heel zeldzaam, nog complicaties. Maar de voordelen wegen op tegen de nadelen. We moeten blijven doorprikken. Bij AstraZeneca heeft EMA gezegd blijven doorprikken. Maar heel veel lidstaten die zeiden, ja, doen we toch niet. Doet het EMA dan voor spek en bonen mee? Ja, ik vind het heel erg lastig om die afweging die vanuit de verschillende lidstaten zijn gemaakt, om die zeg maar
volledig te becommentariëren. Hè? Omdat er zijn heel veel afwegingen die ik niet ken. En we weten bijvoorbeeld dat de bijwerkingen die we zien van dit vaccin, van bijvoorbeeld van AstraZeneca, is dat die bijwerking, de kans daarop heel klein is, maar als het gebeurt wel heel ernstig is. Als we dat vergelijken bijvoorbeeld met de pil, dan heb je de soortgelijke bijwerkingen, maar de bloedpropjes die ontstaan in je kuiten en in je heupen. Bij AstraZeneca ontstaan die in je hoofd. Dat is toch iets ernstiger dan de bijwerkingen bij andere medicijnen of die we kennen. Dus ik wil dat niet bagatelliseren. Wat heel erg belangrijk is, dat we per risicogroep die risicoafweging maken, of per leeftijdsgroep die risicoafweging maken. En daar waar de baten echt ruimer tellen dan de lasten, zeg ik, zet dat door. En dat is denk ik wel de belangrijke communicatie die wij naar alle lidstaten toe moeten communiceren. Want heel belangrijk, als we deze Janssen en AstraZeneca-vaccin niet meer hebben, dan zijn we als wereld afhankelijk van nog minder producenten. En dan heb je daadwerkelijk een monopolie die ligt bij 3 grote fabrikanten, die zich ook voor een groot deel niet eens in Europa zijn gevestigd. En daar maken we heel erg veel zorgen om. Ja, maar qua ratio kan iedereen dat dan wel volgen. Maar mensen, denk ik, beslissen natuurlijk ook, zeker als het gaat over gevaar en risico, ook voor een deel op gevoel. Ja, en dan kunnen we ons allemaal nog goed herinneren wat Joep van het Hek deed met Buckler in een oudejaarsconferentie. Ja. Dat was meteen over en uit. Dat imago, die beschadiging van AstraZeneca, die is er nu natuurlijk ook. Wordt AstraZeneca de Buckler van de vaccins? Dat is een hele goede vraag. Ik denk dat ze dat zelf voor een groot gedeelte zelf verantwoordelijk voor zijn geweest. En met het interview in de Italiaanse krant, de commissie, de kritiek die ze hadden op de Europese Commissie, wat achteraf allemaal niet waar bleek te zijn. De constant niet voldoen aan de verwachtingen, aan de predicties, aan het aantal vaccins wat ze ons beloofd hebben. Nog steeds, tot de dag van vandaag, hebben we verreweg veel minder vaccins ontvangen dan dat zij ons hebben beloofd. Dat speelt daarin mee. En nu die bijwerkingen die steeds maar terugkomen, dat helpt ook niet in de vaccinatiebereidheid van mensen. En daar maak ik me wel uiteindelijk heel erg zorgen om. Want of de overheid nu gaat komen met allerlei field labs, uiteindelijk is de enige weg hier naar buiten, is voldoende mensen vaccineren. Dan hoeven we niet meer te piloten, dan hoeven we niet meer iets te doen met sneltest als je naar de kroeg wil gaan of naar het theater wil gaan. Dus zoveel mogelijk vaccineren en alle vaccins die we hebben, of dat nu is AstraZeneca en Janssen, goed afwegen wie die uiteindelijk gaan krijgen. En we lopen zo ver achter nog in Nederland dat ik me nu nog niet druk maak over of we niet te weinig vaccins hebben. We hebben genoeg vaccins nu, dus kom op. Geen excuus meer en geen rookgordijnen van het kabinet in de vorm van field labs. Ja, de Europese Commissie kwam al met een fors aantal extra vaccins. Voor Nederland onder andere. Zoals gezegd al 2 miljoen voor het einde van deze maand. En het lijkt er ook op dat ze Janssen en AstraZeneca in ieder geval voor de komende jaren al min of meer hebben afgeschreven. Want het contract wordt niet verlengd. En er wordt vol ingezet op Pfizer en op Moderna, RMNA-vaccins. Dit is wat Ursula von der Leyen erover zei. 50 million additional doses of BioNTech Pfizer vaccines will be delivered in Q2, beginning in April. I want to thank BioNTech Pfizer. It has proven to be a reliable partner. It has delivered on its commitments, and it is responsive to our needs. And if an escape variant occurs, we will need to develop vaccines that are adapted to the new escape variant, and we will need them early and in sufficient quantities. And having all this in mind, and having learned the lessons in this pandemic, we need to focus now on technologies that have proven their worth. mRNA vaccines are a clear case in point. And based on all this, we are now entering into a negotiations with BioNTech Pfizer for a 3rd contract. This contract will foresee the delivery of 1.8 billion additional doses of vaccine over the period of 2022 and 2023. Nou, duidelijke woorden dus van Ursula von der Leyen, die ook een veeg uit de pan geeft even aan AstraZeneca, omdat Pfizer, zegt ze, wel betrouwbaar was. Die vectorvaccins, mevrouw Katz, moeten we die dan nu afschrijven? Het klopt niet helemaal wat net gezegd is. Officieel heeft de commissie nog niet gezegd dat ze AstraZeneca en Janssen gaan afschrijven. Ze hebben ook echt niet... dit weekend werd nog gezegd van, nou ja, we kijken ernaar mogelijk, maar we zeggen nog niet, we gooien ze de deur uit. En dat lijkt me eerlijk gezegd ook een verstandige strategie.
Want wat was het idee om met zoveel partners contracten af te sluiten? Dat je niet op één paard moet wedden. En dat je natuurlijk ook gewoon moet zorgen dat de productie op orde blijft. Als je alleen maar op een gegeven moment zegt... oké, we doen alleen nog maar zaken met Moderna, met Pfizer... dan kunnen die op een gegeven moment de hoofdprijs vragen. Daar zitten we niet op te wachten. Je moet inderdaad, wat Mohammed ook al zei, eigenlijk kijken... wat werkt het beste per doelgroep? AstraZeneca is helemaal niet zo'n verschrikkelijk slecht vaccin. Sterker nog, hun grote probleem van reputatieschade is natuurlijk vooral dat ze zo slecht en onbetrouwbaar hebben geleverd. Yes. Maar als je kijkt naar wat er in Groot-Brittannië is gebeurd, die maken met name gebruik tot nu toe van AstraZeneca. Daar zie je toch echt enorme verbeteringen in de besmettingscijfers, in ziekenhuisopnames. Dus we moeten echt niet te snel zeggen AstraZeneca is niks. Ik vind eerlijk gezegd dat we bij Janssen dat ook niet moeten zeggen. Want er zijn al 7 miljoen Amerikanen mee ingeënt. 6 mensen, 6, hebben problemen. Natuurlijk absoluut niet leuk. En je moet kijken wat je daar tegen kan doen. Maar op basis 7 miljoen, 6 problemen, dan wordt het wel heel erg incidentenpolitiek. Je moet dus zo het pakket breed houden. Je moet dus ook kijken, want er komen natuurlijk allerlei mutaties aan vanuit andere landen. En welk vaccin kan zich straks het beste voorbereiden op nieuwe mutaties? Er wordt nu gedacht door de commissie inderdaad, oh, dat is die mRNA-techniek, die Moderna- en Pfizer-techniek. Maar is dat 100% zeker? Dat weten we gewoon niet. Het kan best zijn dat AstraZeneca daar straks toch ook wel weer voor één variant heel goed werkt. Dus Ja. we moeten er echt kritisch op zijn. Geef naar meneer Aukert, want u heeft natuurlijk wel heel goed zicht op ook het Europese speelveld. In Nederland is er wat sceptisch. In Frankrijk bijvoorbeeld is die nog veel en veel groter. Hoe moet die Europese groepsimmuniteit vorm krijgen op het moment dat er een aantal landen zijn die er nog veel sceptischer in zitten dan Nederland? Nou ja, dat is denk ik een van de redenen waarom het Europees Medicijnagentschap eigenlijk continu redelijk rustige signalen heeft gegeven. Hè? Dat zij continu hebben gezegd van jongens, AstraZeneca, ja, het heeft problemen, maar de voordelen wegen op tegen de nadelen. Ik vermoed dat ze dat ook weer gaan zeggen over Janssen of Johnson Johnson, al nagelang welke naam je wil gebruiken. Omdat we weten... Kijk, het hele idee van Europa gezamenlijk inkopen was dat we dan als Europa een vergelijkbaar tempo hebben qua vaccineren. Dat is op dit moment het geval. Dus in die zin kun je al zeggen dat het redelijk succesvol is. Hè? Er zijn heel veel kritiekpunten te maken. Maar als er iets is dat heel Europa een redelijk vergelijkbare trend heeft in het prikken. Want soms lijkt het een wedstrijd te zijn. En wie is het eerst over de finish? Maar uiteindelijk zijn we pas veilig als het in de hele wereld veilig is. Want uiteindelijk gaat het ook weer, die varianten kunnen in Brazilië komen en die komen ook weer Europa in. Dus we moeten de hele wereld eigenlijk vergelijkbaar vaccineren. Nou, Europa heeft in ieder geval een vergelijkbaar tempo. En daarom is ook heel erg de neiging en de lijn vanuit Brussel van jongens, geen rare sprongen maken, geen paniek. Heel erg naar de cijfers kijken. EMA, het Europees Medicijnagentschap, goed ernaar laten kijken. En tot die tijd gewoon rustig doorgaan. Ja, dan zie je een aantal landen daar soms toch wat paniekerig op reageren. Ik vind echt dat Nederland te paniekerig heeft gereageerd. Frankrijk ook. Dat zorgt voor vaccinatiebereidheid is in een land als Frankrijk al wankel. Dat wordt een hele klus om die tempo's gelijkmatig te houden. We hebben er echt helemaal niets aan als wij straks als Nederland 60% ingeënt hebben en Frankrijk zit nog op 30%. Ja, dat moeten we proberen te voorkomen. En dat is dus rust, kalmte en inderdaad inzetten op alle paarden. Ja. En toch ook nog even heel belangrijk, AstraZeneca is het enige vaccin dat heeft gezegd, wij produceren zolang de pandemie er is, Juist. zonder winstoogmerk. Ja. En de andere, Pfizer, maakt vet winst op dit moment op de vaccins. Ja, dus zeker AstraZeneca zeker bij heeft de ook extra goede levering kans. hebben we begrepen, meneer. Nee, maar kijk, Bas heeft gewoon een punt. Reputatie komt te voeten, gaat te paard. Hè? En het is heel moeilijk om dat te herstellen. Maar juist voor die globale vaccinatiegraad, om die te verhogen... Als ik dan ga kijken naar de infrastructuur die heel veel andere landen niet hebben... om Pfizer en Moderna, want die moeten speciaal onder de 80 graden, geloof ik, getransporteerd worden, et cetera. Juist daar waren het Janssen en het AstraZeneca-vaccin van belang. Maar als we dan gaan kijken naar de bevolkingssamenstelling van juist dat soort landen... dat zijn vaak juist mensen onder de 60. De gemiddelde leeftijd in Afrika is veel lager dan in Europa. En als daar geen AstraZeneca en geen Janssen kan worden gebruikt... dan vrees ik dat we echt met veel mutaties te maken gaan krijgen de aankomende jaren. Dat we afhankelijk gaan zijn van 2 of 3 bedrijven... die volledig het octrooi, het intellectuele eigendomschap...
van die mRNA-technologie in handen hebben. Dat wij waarschijnlijk niet bereid zijn het weg te geven. En dan moet er echt een moment komen dat overheden, ook de Nederlandse en Europa, gaan zeggen in de Wereldhandelsorganisatie: wij gaan die licenties afnemen. Wij vinden het te belangrijk. Dit moet een publiek goed worden. We gaan die infrastructuur zelf regelen. We willen niet afhankelijk zijn van 2 bedrijven. Dat is het punt. Dat is de vraag die echt een keer positief beantwoord moet worden. En elke dag dat we daarop wachten, blijven we steeds afhankelijker van 2 in Amerika gevestigde producenten. Ik zou dat echt niet willen. Ja, dat ligt duidelijk nu op tafel. Goed, we gaan naar het volgende onderwerp en dat gaat over de landbouw. Want we weten dat die Farm-to-Fork Strategy, die krijgt nu eigenlijk handen en voeten. En onder andere de kringlooplandbouw, daarvan zei de Europese Commissie afgelopen maand, moet echt veel meer geïntensiveerd worden. Moet echt naar een kwart kringlooplandbouw eigenlijk de komende jaren. Dat is nog een hele opgave voor Nederland, want we tikken moeilijk de 5% aan. Er is veel sceptisch, onder andere bij de agrariërs. Dit zeggen de boeren in Melderslo. Zijn er weer heel veel, hè? Ja, zijn er genoeg. Hoeveel zijn het er? Ongeveer een 75 ton bieten per hectare. Met andere woorden ongeveer 20.000 pakken suiker van een kilo. Op dit moment krijg ik een onkostenvergoeding voor allerlei maatregelen die ik moet nemen. Die neerkomt op 2 cent op een pak suiker. En Timmermans verwacht nu van mij dat ik een onkostenvergoeding krijg van 1 cent per pak suiker. En dat ik daar ook nog eens meer voor ga doen. Een mooi spul. Nou komt daar nog bij dat Timmermans van plan is om ons heel veel grond af te nemen om daar bos op aan te planten. Waardoor in principe je teelt, omdat je grond wilt kunnen huren, ook duurder wordt. Ja, op een gegeven moment is het wel een keer op wat we kunnen. De rek is er wel uit. Zegt de heer Michiels inderdaad uit Melderslo. Meneer Eickhout, hoe kunt u de heer Michiels geruststellen? Nou, kijk, op bepaalde punten heeft hij gelijk. Als we alleen maar zouden afhankelijk zijn van de Europese subsidies en die Europese regels en alleen daarna gaan kijken, dan is het een onvoldoende verhaal. Maar het grootste probleem natuurlijk zit is eigenlijk in de marktmacht. We hebben het toch weer over de marktmacht, waar we het net over farmaceutische bedrijven hebben. Zie je dat in de voedselketen zit het bij de tussenhandelaren, de supermarkten. Die bepalen eigenlijk waar de winstmarges komen en die zijn zelden voor de boer. Yes. Dat is voor de supermarkten. Dat is eigenlijk voor die keten daartussenin. Het gaat ook over de investeerders. Ik bedoel, Rabobank speelt hier echt een dubieuze rol. Die zorgt ervoor dat boeren eigenlijk in allerlei schulden zich steken om maar zoveel mogelijk te produceren. En dan vervolgens, dan zit je natuurlijk wel met je rug tegen de muur. En dan snap ik heel goed dat als er vanuit Brussel komt, nou willen we graag een andere soort landbouw zien. Ja, dat dan de eerste reactie is, dat gaan we nu niet doen. Dus we moeten 2 dingen doen. Ten eerste, ik denk echt, het landbouwmodel van Nederland is eindig. We gaan dat niet overeind houden. Het is een heel wankel gebouwd systeem dat staat op omvallen. Die bossen bouwen doen we niet alleen maar voor de bossen. Het gaat ook over het biodiversiteit die uiteindelijk ook van cruciaal belang is voor onze landbouw. Dus het systeem zal anders moeten. Dat is een vraag uit Brussel. En daar snap ik van dat een boer op dit moment zegt, ja, maar ik wil misschien wel veranderen, maar dan moet je me echt meer helpen. Dat betekent echt meer vanuit Europa helpen. En dus echt de marktmacht, het verdienmodel, moet ook aangepakt worden. En daar moeten we echt kritisch naar kijken, naar hoe de banken financieren en hoe de tussenhandelaren eigenlijk op dit moment de winstmarges bepalen. Ja. Als je dat geheel niet bekijkt, en dat is wat we proberen in die Farm-to-Fork, anders heb je echt, als we het alleen maar denken, we gaan het met een subsidieverhaal doen, dan gaan we het niet redden. Ja, we kunnen eens even kijken hoe dat valt in Limburg bij Leon Vaassen van de LLTB. Heeft meegeluisterd en heeft zich daar ook in het verleden al heel nadrukkelijk over uitgesproken. Stelt u een beetje gerust, meneer Vaassen? Goedemiddag trouwens. Goedemiddag. Ja, gerust is een groot woord. Eigenlijk niet. Want wat je natuurlijk ziet is aan de ene kant dat de maatschappij en ook de politiek bepaalde opgaven of bepaalde verwachtingen van ons heeft als agrarische sector. Misschien terecht als we dat met z'n allen willen. Maar u zei net, we willen naar een kringlooplandbouw. Hè? We willen naar 25% biologische landbouw. U zei het zelf al, 3-4% nu. In Europa 8,5%. Nou, en als we dat binnen Europa willen bereiken, dus we willen echt naar een transitie in die landbouw, dan zijn er 2 dingen heel belangrijk. Dat is duidelijkheid. Wat is de richting die we uitgaan met z'n allen? Voor jonge boeren dat ze ook weten dat we niet een regelgeving voor 3 tot 5 jaar weer opnieuw. En dat binnen Nederland weer andere regels. Maar dat we regels krijgen van 15 tot 25 jaar. Dat we daarop kunnen investeren. Plus daarnaast wat heel belangrijk is dat die regels die we met z'n allen nastreven, dat we daar ook zicht op hebben waarom we die willen. Als we zeggen we willen naar 25% biologische landbouw, waarom willen we dat? Hebben we doorgerekend
of we dat aankunnen, of daar een markt voor is. En hoe wil je een marktprijs gaan beïnvloeden als je zegt je moet 25% biologisch gaan produceren om dat vervolgens af te zetten. Als daar een markt was voor 25% biologisch, dan produceerden wij die al lang. Wij zijn ondernemers, dus als er een markt is, gaan we onmiddellijk produceren voor die markt die er ligt. Dus het is u vraagt, wij draaien. Zo simpel is het. Maar we moeten er wel geld mee verdienen. En met de nieuwe regels die we zien, die binnen Europa bedacht worden, zien we te weinig onderbouwing, te weinig doorrekening. En het verdienmodel van de boer, waar we het nu constant over hebben, ja, dat zul je toch op een of andere manier duidelijk moeten maken. Hoe die boer daar een toekomst in heeft. En hoe die daar een verdienmodel aan kan hebben. En die duidelijkheid ontbreekt ons eigenlijk op dit moment. Ja, het interessante fenomeen ontstond in Limburg dat de Partij voor de Dieren en Forum voor Democratie elkaar vonden in een nieuwe strategie in het provinciehuis. De koers naar de toekomst heette dat. Nou ja, het extra parlementair college in Limburg is ondertussen gesneuveld, maar het was wel opvallend dat die twee samenkwamen. Als u luistert naar Leon Vaassen van NLTB. Wat is uw reactie? Ja, ik denk dat hij wel een punt heeft als het gaat om duidelijkheid en lange termijn. Dat je daarop kan voorbereiden, dat je daarop vanuit kan gaan om je investeringen aan te passen. En die markt creëren is denk ik ook heel erg belangrijk. Maar Bas heeft gewoon een punt. Als je gaat kijken naar wat er nu gebeurt, dan betalen we 3 keer voor onze producten. Als ik een pak melk koop in de supermarkt, betaal ik bij de supermarkt. Vervolgens betaal ik een tweede keer via het gemeenschappelijk landbouwbeleid. En dan betaal ik een derde keer om allerlei milieuschade teniet te doen. 3 keer betalen wij eigenlijk voor onze producten nu. Dus wij willen aan de ene kant een eerlijke prijs voor de boeren. Het is niet meer prijzen onder kostprijs. Dat kan gewoon niet. Dan hou je het systeem niet in stand. Ook niet met subsidies vanuit Europa. Maar ik luister ook heel graag naar de boeren. Wat hebben zij voor ideeën om die duurzaamheidsslag te maken? Want ik zie de boeren als een belangrijk onderdeel in onze samenleving. Ze zorgen voor onze voedsel. Dat is erg belangrijk. En als dat gezonde en ook nog eens duurzame voedsel is, dan zijn we volgens mij allebei blij. En zij met een eerlijke prijs en wij met een eerlijk product. En ik denk dat we daar het belang hebben om dat samen voor elkaar te krijgen in deze boer-tot-bord-strategie. Ja, en u heeft zelf nog een achtergrond. Ja, mijn eerste bijbaan was bij een melkboer. Prachtig bedrijf in het dorpje Zeeland. Met heel veel nostalgie kijk ik nog naar de dagen dat ik met een trekker de mest tussen de spleten heb proberen te krijgen. Dus ja, heerlijk. Als er nog een boer is waar ik een keer een dagje kan meehelpen, doe ik dat met veel plezier. Ja, altijd goed om met de poot in de klei te hebben gestaan. Leon wil halen voor. Dan gaan we er naartoe. Ik vraag even nu, mevrouw Cats, want het zijn natuurlijk cruciale weken, cruciale maanden ook wel voor die strategie. Hoe gaat dat lopen? Kunnen die partijen elkaar vinden? Nou ja, ik wil graag even reageren op meneer Vaassen. Kijk, eigenlijk wordt de prijs van een landbouwproduct al in Europa bepaald. 1/3 van de totale begroting van de Europese Unie, dat is 350 miljard ongeveer, gaat naar landbouw. En die is zo verdeeld dat een flink gedeelte is inkomenssteun voor de boeren. Boeren krijgen per hectare dat zij boeren, krijgen zij gewoon geld. Daar hoeven ze gewoon niks voor te doen, ze hoeven alleen maar land te hebben. Wat krijg je dan? Daardoor krijg je dat je als Europese Unie grote boeren bevoordeelt. Hele grote boeren, je creëert monocultuur, want geen biodiversiteit, je creëert grotere bedrijven. En dat houden wij met z'n allen in stand. Mede ook, en er zijn grote problemen ook bijvoorbeeld in Hongarije. De vriendjes van Orbán, een behoorlijk fout opererende premier in Hongarije. Dat zijn allemaal voor een deel grote boeren die ongelooflijk veel subsidies binnenhengelen. Die daar eigenlijk gewoon... het is eigenlijk gewoon een schandalig systeem. Het hele landbouwbeleid zou op de schop moeten om inderdaad de achterban van meneer Vaassen te helpen. Want die willen heus wel op termijn groener worden, et cetera. Maar als je dit soort systemen in stand houdt, dan blijft het zo. En ik zie dat Bas en Mohammed hun best doen om dat te veranderen. Ja. Maar de lidstaten houden dit grotendeels, die willen dit niet anders. Hun achterban, in de lidstaten, met name Zuid-Europa, Oost-Europa, hebben gewoon alle belang bij dit systeem. Dus ik zie het op korte termijn eerlijk gezegd niet veranderen, behalve wat pleistersplak van iets meer geld naar biologisch, iets meer geld naar biodiversiteit. Maar het grote systeem helaas. Ik ga even naar meneer Vaassen, want zijn achterban die zit natuurlijk in Meer, in Margraten en Melderslo. Hoe kijkt u er tegenaan? Nou, het oorspronkelijke GLB, het gemeenschappelijk landbouwbeleid, was natuurlijk bedoeld om boeren steun te geven, zodat ze een goedkoop product konden produceren. Dat is de achterliggende gedachte van het GLB. Om die boeren, zeg maar, een product te produceren wat de consument niet al te duur kan kopen. Dus dat is de achterliggende gedachte. En als gezegd wordt, een boer krijgt dat geld voor niets,
Dat is natuurlijk niet waar. We moeten onze akker bewerken en ons vee, onderhouden. Dat is een opgave die daaraan gekoppeld is. En wat je nu ziet, want dat is natuurlijk wel waar het om gaat hier in feite, is dat directe geld, dat pijler 1 geld, zodat we het noemen in gemeenschappelijk landbouwbeleid, met bepaalde opdrachten voor natuur of instandhouding van natuur betaald wordt via pijler 2. Dat is de behoefte. Maar ook dan vraag ik aan de Europese Unie en aan degene dat er een verdienmodel voor die boer zit. Hij moet er geld mee kunnen verdienen, anders gaat het niet werken. Meneer Eickhout, komt het goed? Nou, of het goed komt is de vraag, want daar heeft Ria Katz natuurlijk gelijk in, dat er heel veel behoudzucht is. Maar wat ik zie, kijk, de heer Vaassen zegt, ik wil helderheid, maar dan krijgt hij die helderheid en dan vindt hij die doelen weer niet leuk. Kijk, op een gegeven moment moeten we accepteren, dit is waar we naartoe gaan en laten we dan gezamenlijk ervoor vechten dat dat winstmodel beter wordt voor de boer. Ja. Dan kunnen we er komen. Prima. En daar sluiten we mee af. Hartelijk bedankt, mevrouw Katz, meneer Shaim, meneer Eickhout. Spannende dag vandaag. We gaan verder kijken natuurlijk hoe het gaat met de boeren, maar vooral ook de vaccinatiestrategie vanuit Europa. Hartelijk bedankt voor het kijken. Fijne avond. Dag.